Het hele weekend binnen er verschillende activiteiten voor jong en oud in hun griep. MFC het Maskelien bestaat namelijk 10 jaar. En daar wordt positief op weerom zien. Alles wat vroeger apart was in 3 verschillende gebouwen, dat het nu eigenlijk in één gebouw is. Dus dat is voor de eenwording van het dorp, zeg maar, is dat eigenlijk volle beter worden. Je ontmoet elkaar hier. Dat is net alleen het Maskelien. We hebben in je squallen, we hebben ook in je dorp met de onlis van Roenwij. En het Maskelien is dus ook in je plak voor alle activiteiten voor vereniging. En dat helpt voor de gemeenschapszin in het dorp. Het Maskelien organiseert het alle weken verschillende activiteiten, waaronder de koffiemoorn op Vreed. En deze is voor de beziekers tegenwichtig. Wij waren hier nou 2,5 jaar en dan moest hij weer integreren in het dorp natuurlijk. En dan is dat een mooi plakje om mensen kennen te leren. Ik ben het hier nu 6 jaar en om erin te komen weer de koffiemoorn en andere activiteiten heel belangrijk voor mij. En in de koffiemoorn aan de Vreed bij Hanneke hebben wij een hele vaste groep gekregen en dan is het echt een heel mooie verbinding bij elkaar. Ik ben dus lid van de koffiegroep, maar ook van het Breicafé en van het 3D-kaartenmeisje. En dan komt het terecht tussen. Heel belangrijk is denk ik, heel veel mensen, oudere mensen, die binnen eenzaam. En om daar iets aan te doen is er op Vredemoorn altijd koffie drinken. Gratis koffie voor mensen die het eigenlijk behoefte hebben aan een praatje. Nou, dat is bijvoorbeeld een van de dingen. Maar zou je er volle meer. Je wordt biljart, je bent vereniging die het vergaderen. Nou ja, eigenlijk van alles. En Aafke en Marije zullen het hele weekend nog genieten van alle activiteiten. We hebben gisteren naar Pier 21 geweest. En snijden dan hebben we nog een gezamenlijke lunch. We gaan snijden, gaan wij ook nog te lunchen together en dan ben we ook weer met een vast groepje.